Hey, vandaag maak ik eens een freehand nail art voor korte nagels. Zoals je ziet zijn mijn nagels vrij kort en er werd altijd heel erg veel gevraagd om nail art voor korte nagels en een freehand nail art. Nou, die twee dingen heb ik gecombineerd en ik heb een prachtige, al zeg ik het zelf, nail art gemaakt met maar vier kleurtjes nagellak. En ja, super simpel, dus kijk gauw mee. Voor deze nail art ga ik gebruiken Essie Private Weekend, Essie Gelato, Essie Peach Side Babe en Essie Sunset Sneaks. Verder gebruik ik een zwarte striper. Als eerste lak ik mijn nagels met twee laagjes van Private Weekend. Dit is een mooie witte kleur met een kleine shimmer erin. Na één laagje is die al bijna dekkend, maar voor een echt mooi resultaat gebruik ik twee laagjes. Wanneer mijn nagels zo goed als droog zijn, ga ik verder. Ik pak als eerste Gelato, dat is de mooie groene kleur. En daarmee breng ik vanuit de onderkant van mijn nagel gewoon een streep aan. Ik doe dit heel erg random. Ik doe het ook op alle nagels weer een beetje anders. En probeer de lijnen een beetje in een golvende beweging te laten gaan. Dan krijg je het mooie speelse effect erin. Dan pak ik Peach Side Babe, de koraalroze kleur. En die zet ik daar zo'n beetje tegenaan. En dit hoeft nog niet perfect te zijn, want we gaan het straks toch uitlijnen met een striper. En de puntjes van mijn nagels vul ik in met Sunset Sneak. Een mooie, echt een hele, hele mooie roze kleur. Je kunt je nagels zo laten, maar persoonlijk vind ik het een beetje te rommelig om het zo te dragen. En ik vind dat het nog wel iets meer pit kan gebruiken, dus pak ik een zwarte striper erbij. En met die zwarte striper ga ik de kleurtjes omlijnen, zeg maar. Met een nail art kwastje gedipt in nagellak remover haal ik alle rommeltjes op de nagels weg. En je zou eventueel ook de lijnen soms nog wat strakker kunnen maken. Zoals hier heb ik dan een klein beetje uitgeschoten met de striper. En omdat het zwart is, zie je dat natuurlijk extra goed. Dus dan kun je dat zo heel voorzichtig een klein beetje wegpoetsen. Als topcoat gebruik ik de Essie Gel Setter. Dit is een topcoat en dat lijkt alsof je gel nagellak op je nagels hebt gedaan. Maar het is gewoon een gewone topcoat, dus je hoeft het niet uit te harden onder een lamp. Maar het geeft wel hetzelfde glanzende effect. Hiervan breng ik gewoon een dun laagje aan en breng dat zwevend aan, zodat je niet de kleurtjes door elkaar heen trekt. Want dan verpest je eigenlijk je nail art. En dat zou toch zonde zijn. Door de topcoat krijg je nagels echt zo'n prachtige glanzende laag. Maar ik vind het persoonlijk ook altijd je nail art helemaal afmaken. Net alsof het dan één geheel wordt ofzo. En dan is dit het eindresultaat. Een super leuke, kleurrijke, simpele nail art voor korte nagels. En ik vind dit soort nail art heerlijk om te dragen. Dit kan ook het hele jaar door. Je kunt het variëren met kleurtjes. En ik heb nu gekozen voor wat frissere kleuren, maar voor echt de herfst en de winter kun je natuurlijk ook nog wat donkere tinten gebruiken. Ja, heel erg leuk om mee te spelen op deze manier. Ik hoop dat je het leuk vond om deze video te bekijken. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal en een duimpje omhoog te doen bij deze video als je meer nail art video's wil zien. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg!